Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Hoe gaat het? We gaan vandaag verder met de Matrix. We gaan wel beginnen in het midden, want hopelijk hebben jullie zeg maar de Matrix vorige week gezien, zeg maar door de week. En ik hoop dat jullie allemaal een leuke week hebben gehad. Sowieso. Dus laten we even kijken als ik mijn sheets erbij kan pakken. Hallo Engelhard, hoe gaat het? On. Heel goed. Oké, we hebben wel mensen die het hebben gezien. Dat is wel leuk. Want het is wel heel belangrijk, want omdat je het hebt gezien, kan je een beetje meer relateren ook hoe het is. Dus, maar goed, ik ga door de eerste, ik denk volgens mij 40 sheet gaan we heel snel er doorheen. Want we gaan nu het tweede deel doen. Vorige week hebben we de eerste deel doen. Voor degenen die niet de eerste deel, dankjewel. Voor degenen die niet de eerste deel hebben gezien, die kunnen nu zeg maar altijd terug. Volgens mij op Facebook staat het onder Eigen Pad aflevering 1. Seizoen 2, sorry, aflevering 1. Maar volgens mij de betiteling is niet helemaal goed. Het staat Tatito of Tita of zoiets in die geest. Maar dat is eigenlijk de laatste Tito of Tita eigenlijk is Eigen Pad. Dus voor degenen die de eerste hebben gemist, kunnen dan zeg maar daar naartoe gaan om wat meer informatie te krijgen. Want ik vind dat wat ik vorige week heb besproken in het kader van occultisme ook best wel informatie daar zit. Oké. Bonucci, hoe gaat het? Jesse, hoe gaat het? Dankjewel. Voor degenen die nog niet bekend zijn met mijn werk, altijd op mijn website thegreatworkexperience.com. Daar kan je ook wellicht donaties doen. Je krijgt podcast, artikelen, media, feeds. En dan kan je ook zien waar je mijn boek kan kopen. Wij spreken alle geld die je hier krijgt op The Great Work Experience, die zal dan ten goede komen voor het onderzoek, voor dit werk eigenlijk. Ja, niks is verplicht. Het is allemaal uit eigen, uit je hart, laten we het even zo zeggen. En zodoende. Maar in ieder geval, daar kan je mijn werk vinden. Ik ga een beetje snel hier doorheen. Alles heeft een relatie met elkaar eigenlijk, want ik zei net artikelen, podcast en dit soort live sessies. Ze hebben allemaal met elkaar te maken, want ik praat ook heel vaak over dingen die in mijn podcast al heb gezegd of al heb uitgelegd eigenlijk. En ook over dingen die ik heb geschreven in mijn artikelen. Artikelen zijn meestal artikelen die de gedachten van de mensen een beetje stimuleert. Bonucci. Ja. Ik wil eigenlijk dat de gedachten van de mensen een beetje gestimuleerd worden. Het heeft niks, niet alles je hoeft niet alles te geloven. Alsjeblieft, doe dat niet. Ik wil juist dat de mensen, ik wil gewoon het proces in gang brengen. Want ik ga je zo direct laten zien dat wij in principe een beetje in een soort hokje nu zitten. We zitten nu gesloten. En dat gebeurt ook. Felice noche, dag Liane. Ja, het is eigenlijk onze gedachtegangen, die zijn gesloten op basis van onze 5 zintuigen. Ik denk dat Maria volgende week daarover ook meer gaat zeggen, maar meer gaat bespreken daarover. Het is heel erg belangrijk om te weten, want de eerste is, ken jezelf. Gaan we zo direct ook de quotatie nog een keer lezen, want het is heel handig, het is leuk ook wel een keer als je het herhaalt. Dat is ook een deel van leren. Daarom soms herhaal ik dingen.
Maar dus word niet boos op me. Een beetje geduld. Ja? Als jullie geduld met mij hebben, heb ik ook geduld met jullie. Dag Novel, hoe gaat het? Dag Farida, goedenavond. Ja? Er is een actie, mensen. En het zijn voor de mensen die op de hoogte willen zijn. Elke keer als ik een nieuwe podcast uitbrengt. Of een nieuwe artikel uitbreng bijvoorbeeld. Dan kan ik jullie daarop op de hoogte stellen. Je kan ook, als je jezelf registreert, want ik wil iedereen natuurlijk belonen voor wat die dan doet, kun je 6 maanden, Bonoci, Florencia, kan je 6 maanden gratis Scribe abonnement winnen. Je kan natuurlijk na die periode, kan je natuurlijk het afzeggen als je dat wil. Maar ik zal dan zeg maar uit mijn eigen zak betalen voor die 6 maanden. En dan kan je genieten van alle soorten boeken. Het is een hele goede bron van informatie. Ik geniet elke dag ervan. Er zijn heel veel ook occulte boeken van oudheid, die ons heel veel leren. Ik heb heel veel van geleerd in ieder geval. En dat cadeau wil ik ook aan jullie geven. Dus gewoon alleen maar je e-mail achterlaten. En dan zijn we er. Dan de laatste dag, de laatste aflevering van Eigen Pad van seizoen 2, zal ik dan de winnaar of de winnares uitroepen. Oké? Dus die zullen dan in die show zul je dat weten. Of zal ik jou gewoon ook een e-mail sturen. Maar ik zal dan sowieso in de laatste aflevering vertellen wie dat is. Althans, de e-mailadres dan. Hè? Dit is een realiteitscheck. Ik begin minimaal de films hiermee. Want dit heeft heel veel met de films te maken. Dit is inscriptie op de Griekse tempel in Delphi. En het klinkt als volgt. Let op deze woorden, jij die de diepte van de natuur wilt onderzoeken. Als je niet in jezelf vindt wat je zoekt, zul je het ook niet hier vinden. Verwijzend, ik verwijs jou eigenlijk ook hier, dat de echte kennis, je moet naar binnen gaan. Mijn informatie is alleen maar het begin. Ik ben je alleen maar aan het, je kan zeggen, net als je een lucifer zeg maar aansteekt, dat is eigenlijk de enige wat ik doe. Dat noemen ze dan fiat lux, ja, de spark. Dit is het enige wat ik aan het doen ben. Want daadwerkelijk een vuur, zeg maar vurig worden, is iets van elk individu. Ze kan niks doen. Het komt allemaal door jou. Want in jou is de schatten der schatten verborgen. Ken jezelf. En je zult de universum en de goden kennen. Ja? Dus in de oudheid, voordat ik ga starten. Leerbaarheid is altijd iets belangrijk. Ik denk dat ik hier heel duidelijk in was. En ben nog steeds. Lage leerbaarheid, rigide twijfels, naïviteit. Goedgelovigheid, hoge leerbaarheid betekent gezonde twijfels. Open om te leren, een open geest hebben. En te veranderen ook. Want dat is het belangrijkste. Oké? Vandaag gaan we ook heel veel mooie occulte kennissen. Want het is het laatste gedeelte van de film. Zit het vol met occultisme. Ik ga het allemaal uitleggen. Degene van vorige week ga ik niet uitleggen meer. Ik heb trouwens ook, hoe noem je dat? E-mails gekregen van verschillende mensen. Mensen, als je mij een e-mail stuurt, hè, voor de mensen die het voor elkaar krijgen om mij een e-mail te kunnen sturen. Als je dat doet, geef ook meteen je naam erbij, want ik weet niet, ik weet het niet, wie je bent. Dus, en als je onzin flikt, dan ga ik helemaal niet reageren. Maar als het zinnig is, dan zou het kunnen zijn dat ik reageer op jou. Bijvoorbeeld iemand heeft mij, maar volgens mij is dat van de Engelse kant, want ik doe ook shows in het Engels. Iemand heeft mij een soort van website of document gestuurd over how to make the world better. I appreciate that, want dat betekent dat het proces is begonnen. Verschillende mensen beginnen toch wel te denken van hoe we het anders kunnen doen. En ik ben heel blij daarmee. Maar voor jullie is het in het Nederlands. Dus ik heb zelfs gekozen niet eens in de Papiamento te doen,
maar in het Nederlands. Zodat wij niet alleen maar de eilanden krijgen, maar ook Nederland als geheel. En ik denk wel dat dat specifieke e-mail van Amerika komt. Maar ik weet het niet. Dus, maar ik heb ook e-mails gekregen van buurlanden. En ik weet niet wie jullie zijn. Dus minstens een naam achterlaten, dan weten de mensen, dit is dit persoon. En dan kan ik, als je iets wil dat ik zeg in de show, dan kan je die ook gewoon doen. En dan kan ik je naam erbij zeggen als je dat zo leuk vindt. Oké, so dit is het thema. Het thema voor dit seizoen natuurlijk. We zijn bezig met wat is een matrix. Dit is deel 2 ervan. Volgende week krijgen we Maria West als gastspreker. Die zal ook ingrijpend diepgaand geven aan dit verhaal. Ook een beetje een verandering. Maria is een mysticus, je zou zeggen zelfs een occultist, die zich de afgelopen jaren heel veel heeft bezig gehouden met trauma-gebaseerde manipulatie. Vooral in de satanische kringen. Ze is een hartstikke lieve ziel. Ze is een klein beetje anders dan ik. Maar dat is ook zo heel leuk, want ik vind, ik breng de mannelijke kracht, ik breng de mannelijke gedeelte. En zij brengt dan zeg maar het vrouwelijke gedeelte van het hele verhaal. Deel 2 zal gevolgen zijn. Engelhard zegt, if you're not willing to learn, no one can help you. But if you are determined to learn, no one can stop you. Oh, I like that. I like that a lot. So, if you're not willing to learn, no one can help you. And if you're not determined to learn, no one can stop you. That's true. And it is sad as well. But it's fundamentally, I can agree with that. Deel 2. We gaan praten over de tweede films. Dus ga al die films kijken. Waarom zijn we in de Matrix? Ga ik zelf praten over de illusie van normaal. Komt Maria weer met op trauma gebaseerde mind control. Die gaat zij daarover hebben. Deel 3. Hoe komen we eruit? Ik ga dan hebben over wat betekent het om ontwaakt te zijn. En dan gaat Maria weer praten over je eigen gedachten weer herbezitten eigenlijk. Daar gaat het om. En deel 4. Wie ben jij? Wat is je doel? En ik praat weer over het programma versus de echte evolutie. En ik gebruik het woord evolutie en niet revolutie. Want we gebruiken heel vaak revolutie als we dan een nieuwe traject willen gaan starten. Maar een revolutie is hetzelfde blijven doen. Misschien in een ander jasje. Wat wij eigenlijk aan het doen zijn. Oké? En deel 4 dan. Jij bent het goddelijke in het vlees. Dat gaat Maria het ook erover hebben. Vorige week heb ik een klein beetje meer gesproken over wat ze gaat doen. Maar ik denk dat het leuker is als zij het zelf komt en zij zelf vertelt. Dus zij is dan dus gepland voor het eerste keer volgende week. Dat is best wel leuk. Dit zijn de 4 films, mensen. Dus als je dat niet hebt gezien, je kan het altijd... we gaan beginnen met de eerste film. De eerste movie. Ja. Ik zie hier nog wel een vraag. Wat is evolutie? Evolutie is eigenlijk vooruitgaan. Dus revolutie is verandering brengen. En dus nog een keer dezelfde doen. Maar in een andere manier, in een ander jasje. En evolutie is eigenlijk vooruitgaan. Ook in bewustzijn, vooral in bewustzijn. Oké? Wij hebben de afgelopen periode van de historie van de mensheid, hebben we het meestal over revolutie. Er zijn altijd revoluties geweest. Nu ook. Als mensen gaan protesteren, het is een vorm van revolutie. Dus wat gaan ze doen? Ze gaan stoppen het op die manier te doen. En dan gaan ze de andere kant weer hetzelfde doen, maar op een andere manier. Oké? In een ander jasje. Ja? Dat zijn we nu erg mee bezig. Ja? Dus houd het in de gaten, want we willen evolutioneren en niet revolutioneren. Dat is wat we willen. Dat is wat je wil voor de mensheid. Dat is ook eigenlijk mijn diepe wens voor de mensheid. Is om te evolutioneren, om domme gedachten, stommiteiten, eigenlijk weg te halen van je hoofd en vervangen met betere, verhevene
gedachten. Dat is wat dat mijn diepe, want dan komt de echte mens eruit. De hoogste potentie van de mensheid komt dan eruit. Maar er is een proces gaande en het is ook nodig, in zekere zin. Maar er is twee pad. En dat ga ik zo direct uitleggen. En dan hangt er vanaf welke pad we kiezen, hoe het gaat worden in de toekomst. Oké? Dit zijn de 4 punten. Het zijn allemaal allegorieën. Er zijn heel veel verhalen, vooral in de Bijbel, in de Koran. Heel vaak, ook al zeg je van die personen die waren echt aanwezig. Het gaat niet eens daarover. Het gaat niet over Jezus of Mohammed of wie dan ook. Het gaat eigenlijk over de boodschap die ze brengen. En daar moeten wij dan nu één keertje, eens en vooral begrijpen. Daar gaat het om. Oké? Hi Anna, goedenavond. Ja? Dus, en ik heb uitgelegd, een allegorie is een gedicht of afbeeld die kan worden geïnterpreteerd om de verborgen betekenis te onthullen. En dan meestal een morele betekenis. Oké, dus de meeste verhalen van de Bijbel is ook zit een moraal erachter. Dat moeten we gaan leren herkennen nu en ons gedrag aanpassen. En niet meer verwachten dat bijvoorbeeld de kerk het voor ons doet, de regering het voor ons doet, of zelfs geld het voor ons gaat fixen. Want het gaat niet gebeuren op die manier. Ja? Dus de eerste film gaat, wat is de Matrix? Wat bedoelen we, wat is de Matrix? De tweede film gaat over waarom zijn we in de Matrix. De derde film gaat over hoe komen we eruit. En de vierde film gaat over wie ben jij en wat is je doel. Ik ga een beetje snel doorheen, want dit hebben we al vorige week gehad. Maar voor degenen die vorige week hebben gemist, alsjeblieft ga die eerste podcast kijken, de eerste aflevering kijken. Maar in ieder geval, als je besluit nu om door te gaan, heb je tenminste een beetje een idee. Populairste is natuurlijk de eerste. Die was eigenlijk het leukste voor heel veel mensen als ik mee ze praat. Maar toen ik het eerst zag, vond ik het prachtig, maar ik begreep er helemaal niks van. Oké? Dus, maar ik suggereer dat de tweede, de derde en zelfs de vierde film minder populair waren dan de eerste, omdat het heeft te maken met het verandering van het zelf. Het heeft te maken van jezelf in de spiegel kijken. Dat is het probleem. Mensen hebben meer problemen daarmee. Oké, so wat is de Matrix? Wat bedoelen we als we zeggen, wat is de Matrix? Nou, ik wil voordat we beginnen, want ik ga nu helemaal jumpen naar het einde van vorige week. Maar ik wil wel eerst iets uitleggen dat ik denk dat het heel belangrijk is. Want je moet wel begrijpen, en dit heb ik in mijn podcast wel besproken, maar het is wel handig om hier toch nog te bespreken. Want ik denk dat dat belangrijk is voor het begrijpen van de rest van de film ook. Oké? De heersende dynamiek van een van de hogere heersende machten, bijvoorbeeld de wet van polariteit. Dus ik ga nu de wet van polariteit nemen, dat is een van de hermetische wetten. De heersende dynamiek eigenlijk in de wereld stelt dat je alleen beslissing kan nemen op basis van nummer 1, liefde. Nummer 2, angst. In mijn podcast heb ik hem helemaal uit elkaar gehaald wanneer je heel vaak in angst bent. Wat gebeurt er ook in je brein? En wanneer je uit liefde handelt, en wat gebeurt ook in je brein? Oké? Dit is wel een belangrijke informatie voordat ik dan zeg maar de informatie ga geven die ik vandaag ga geven. Dit is ook de onderliggende leer. Dit is een van de belangrijkste onderliggende leer van de hermetische principes. Dat is ook wat ik noem dan de wet van polariteit, de wet van angst en liefde. Dat is één van de polariteiten die de wereld eigenlijk heerst. Oké? Dat is ook een principe van onze realiteit. Dit is één van ze. Ja? Dat je dan of kan handelen op basis van liefde, of kan handelen op basis van angst. Ja? We creëren dus
de gedeelde ervaring op basis van een van de tweeën. Dus onze realiteit die je ziet, de werkelijkheid die we nu ervaren, ja, die iedereen ervaart. Oké? Ook al ben je een van de personen die denkt dat iedereen zijn eigen waarheid heeft. Je kan natuurlijk niet zeggen dat er nu geen oorlog is in Oekraïne, tussen Oekraïne en Rusland. Dat is een werkelijkheid. En ik ga jou vertellen, wij hebben dat veroorzaakt. Niet Poetin, niet de Oekraïense president. Wij hebben dat allemaal veroorzaakt. Ja? Farida vraagt, waar kan ik het bekijken? Ik denk dat het als je op mijn website gaat, en dan klik je op podcast. En bij de podcast, ik zal vanaf het begin beginnen. Want het is helemaal een uiteen, want ik ga heel diep in. En je ziet, in het begin is het rustig, gezellig. En dan ga ik dieper en dieper en dieper en dieper. En dan volgens mij, het gedeelte van polariteit, van angst en liefde, heb ik in de 5e of 6e podcast. Daar ergens krijg je dat. Waar ik dan praat over de brein. De drie-eenheid van de brein. Waar ik gedeeltelijk ook hier heb gedaan. Maar volgens mij later ga ik het... Ik ga in ieder geval een stukje hierin ook kwijt. Oké? Want het idee eigenlijk van deze podcast zijn dat jullie dan naar de podcast luisteren en dan komen jullie hier en dan kunnen jullie gewoon vragen stellen. En ik zal het met allerlei soorten liefde, met alle liefde die ik heb in mijn hart, ga ik dat antwoorden. Oké? Dus wij creëren, zeg maar, de realiteit die we hebben op basis van angst of van liefde. Dus alle pijn die je hebt, alle lijden die je nu meemaakt, heeft te maken hiermee. En het heeft te maken hiermee in het collectieve, dus wij als mensenras, maar ook als individu. Wat je heel vaak ziet en hoort, in heel veel materiaal die je daarbuiten krijgt, praten ze alleen maar over hoe kan jij bijvoorbeeld krijgen wat je wil. Bijvoorbeeld, hoe kan ik een auto manifesteren, een huis manifesteren, liefde van je leven manifesteren. Al deze, sorry dat ik het zo zeg, maar onzinnige dingen. Wij moeten daar niet focussen, want als wij focussen op de verbeteren van het collectieve, de individuele automatisch gaat ook beter. Oké? En het moeilijke hiervan is dat iedereen moet bij zichzelf beginnen. Dus je moet nog steeds bij het individu beginnen, maar niet op een egocentrische manier. Oké? Want ik zeg dit, want de New Age beweging denkt, de mensen die in de New Age beweging, zeg maar, hun boodschap naar buiten brengt, ze denken echt dat het individu degene is die de totale werkelijkheid daarbuiten maakt. Dus ze zeggen je heel vaak, ja, mediteert, focus niet wat daarbuiten gebeurt, eigenlijk negeert dat en focus op jouw eigen gelukkigheid. En dat werkt niet zo. It doesn't work like that. Ja, je kan, want we zijn creërende krachten. Deels kan je heel veel bereiken door te mediteren en misschien met verbeeldingsoefeningen, et cetera, maar it doesn't really work like that. That is not you at your top. Het is niet jou op je hoogste niveau. Ja? Als het iets is, dan is het jou op je laagste niveau. Of niveau van de ikke. Het niveau van wat ze noemen de root chakra in de oosten. Het niveau van base desires. Dan zijn de basisbehoeften. Ja? Dat is het niveau. Het is niet het niveau van een verheven persoon. Een persoon met een hoger bewustzijn. Ja? En dus dat individu zijn realiteit creëert, dat is een beetje hetgene wat ze willen. Dit is het kleine ego dienen. Ja? De dienst aan het zelf. Dat is waar The Secret bijvoorbeeld erover gaat. The Secret heeft over... en het is eigenlijk het is verkeerd. En het is heel solipsistisch en satanisch.
Ja? Solipsisme, ik heb een keertje uitgelegd volgens mij in de vorige podcast. Solipsisme is het idee, ja, de gedachte, dat jij op basis van jouw eigen gedachten de waarheid creëert. Oké? De waarheid is op basis van wat jij denkt. En het is niet helemaal zo. Wij als mensenras, ik zou zelfs zeggen als hele creatie, zijn onderheven aan een aantal wetten. Ja? En deze wetten zijn niet dezelfde als mensenwetten. Ik noem het even voor het gemak de wetten van God. Of universele wetten. Wat ik heel vaak gebruik is natuurwetten. Oké? We zijn eronder. Dus we kunnen alles doen wat we willen, maar we kunnen niet eromheen. Ja? Het is de koning van creatie. Maar het is niet de koning in de zin van een koning zoals wij hebben in Nederland. Ja? Een koning in Nederland, als het ware, is een koning die zegt, die ziet jou, ook al zegt hij het niet. Het heeft niks te maken met zeggen. Het heeft te maken met acties. Oké? Ze zeggen, oh, ik ben je koning, maar je bent vrij. Die twee dingen gaan niet samen. Oké? Het gaat samen misschien in jouw achterlijke hoofd. Daar gaat het samen. Maar in de werkelijkheid, een koning en vrijheid gaan niet samen. Oké? Dus als ik zeg koning van de creatie, bedoel ik ook dat je niet eromheen kan gaan. Maar het is daar bedoeld voor onze evolutie. Daar is het woord weer. Voor onze evolutie. Het is om ons naar voren te brengen. Om ons te vertellen, dit is hoe je moet met elkaar omgaan. En dit helpt progressie. En als je dan niet op deze manier handelt, dan komt pijn en lijden. Als instrumenten, want het is niet eens slecht. Pijn en lijden is niet eens slecht. Het heeft alleen maar te maken van, ben je uiteindelijk bewust geworden van, oh, als ik zo blijf doen, dan blijft pijn en lijden als resultaat. Dan krijg ik pijn en lijden als resultaat. En als ik mijn gedrag aanpast, ja, dan krijg ik vreugde, waarheid, liefde als resultaat. En daarin is de progressie van de mensheid gegarandeerd. En dat is het allemaal. Want anders zouden we nu niet eens slecht kunnen doen als mensen. Ja? Dus het is niet een koning die met daar in de hemel zit met witte baard. Dat is het niet. Ja? Dus je moet eigenlijk de grote ego dienen. Dat is dan dus de originele gedachte. Er is een originele gedachte, mensen. Dit is iets dat heel vaak gemist wordt in heel veel mensen, omdat jou altijd verteld wordt dat jij zelf de waarheid creëert. Dat jij zelf de waarheid creëert. Oké? Want jij creëert enigszins waarheid, want je bent nu hier en morgen kan je niet meer zeggen, ik was niet hier. Dat zou dan een leugen zijn. Dus de waarheid die jij creëert is in het klein. Dus maar er is ook een waarheid in het grote, die ook voor iedereen geldt. Voor hele creatie zelfs geldt. Oké? En dat moet je gaan begrijpen om jouw eigen, zeg maar, waarheid in harmonie te zetten. In harmonie, zeg maar, te brengen met de grotere waarheid. Dat noem je dan de grote ego. Ja? De originele gedachte. Ja? De onderliggende ware lering ook eigenlijk van Thelema. Ik weet niet of jullie daarvan hebben gehoord. Maar een van mijn favoriete, je kan zeggen meesters, is Aleister Crowley. Hij was geen goed persoon. In die zin van het goed doen. Ja? Hij was een persoon die, ik zou zelf zeggen, heel erg kwaad. Heel evil. Ja? Maar hij heeft een aantal leringen achtergelaten die ons heel goed kunnen helpen. En dus dat getuigt ook dat hij een persoon was met een bepaalde bewustzijn. Maar helaas, hij wilde alles proberen. Alles slechte ook proberen. En dat heeft hem in heel veel problemen gebracht. Desalniettemin, zijn leringen, zijn teksten zijn achtergebleven voor ons. En dat zijn de leringen van Thelema. Thelema betekent trouwens wil. De grote wil. Hij heeft een bekende
Als de mensen die in de occulte kringen zich begeven, die kennen dit. Hij heeft een bekende quote. Die zegt, doe wat thou wil. Doe wat je wil eigenlijk. Maar wil met grootletter W. Dat is, hij zegt, that's the, do what thou will. En dan zegt hij, liefde is de wet. Love under will. Dus hij legt het uit ook daarna. Maar heel veel mensen die citeren alleen maar het eerste gedeelte. Do what I will. Doe wat je wil. Oké? Dus we creëren eigenlijk de ervaring op basis van liefde of van angst. Dus ik heb hier Eva die zegt, je creëert je ervaring. Ja, je creëert je eigen ervaring. Je creëert je ervaring op basis van wat jij denkt, voelt en uiteindelijk doet. Dat bepaalt wat morgen ook gaat gebeuren. Vooral je gedachten. Dus het is niet verkeerd dat wat dan aangevallen wordt, is het hart. Want als je iets denkt, dan uiteindelijk, als je het voelt dat het echt waar is, dan ga je eraan handelen. Want we zijn vrij. We zijn vrije entiteiten. We zijn vrije wezens. We hebben niemand niks schuldig. Het bestaat niet. Het is iets dat wij vanaf klein hebben ze ons geleerd. Maar ze hebben ons verkeerd geleerd. Ja? En wij doen nu op dit moment niet genoeg ons best om genoeg mensen op de hoogte te brengen dat het anders kan. Ja? Zo, liefde creëert dan dus orde. Orde. Hetgene wat iedereen wil. Want als ik naar buiten ga en vraag mensen, wil je chaos hebben? Zegt iedereen nee. Wil je oorlog hebben? Zegt iedereen nee. Zo, waarom hebben we oorlog dan? Niemand wil oorlog. Niemand wil chaos. Maar dit is hetgene die. En ik ga je vertellen wat er aan de hand is. De natuurwet is ons aan het vertellen, dit is niet het manier hoe wij moeten denken. Oké? Dus liefde, als wij uit liefde handelen, creëert dat orde, wijsheid. Want wijsheid heeft een stukje handelen erin. Ja? Want je handelt nu omdat je begrijpt. En dat is wijsheid. Ja? En ware samenwerking. Ja? Ware vrijheid. Niet de vrijheid die ze nu ons hebben geïndoctrineerd, zogenaamd dat we hebben. Oké? En terwijl angst creëert chaos, dat is wat we zien, chaos. Zet je televisie aan. Je hebt politie nodig, want mensen gaan wat? Ze gaan vechten. Dat is geen anarchie trouwens. Dat hebben ze dan, de naam anarchie komt uit an, is een Griekse woord. Het is an en arkon. En arkon betekent heersers. Ja? En an betekent zonder, geen. Dus een anarchist is alleen maar iemand die zegt, zoals ik ben een anarchist. En het is alleen maar iemand die zegt van, ik heb geen heersers. Ja? Goedenavond Tito. Ik aanvaard geen heersers. Bijvoorbeeld, koning Willem-Alexander is niet mijn koning. Dat je me begrijpt. Ik gebruik duidelijke taal, zodat mensen me begrijpen. Het is niet mijn koning. En ik ben hem ook niks schuldig. Rutte is ook niet mijn koning. Ik ben hem niks schuldig. Ik ben vrij, ja, als een anarchist. En ik wil wel regels hebben, maar die regels zijn natuurwetten. Daarom gebruik ik het woord ook natuurwetten. Ja, want het is in onze DNA. Want op een of andere manier weet je dat op het moment dat je geboren bent, dat je je moeder niet moet vermoorden. En je hebt Rutte daarvoor niet nodig hoor. Ja? Tito, hoe gaat het? Ja? Op een of andere manier weet je dat je je buren ook niet moet vermoorden. Het is in je DNA geschreven. Zit erin. Je bent ermee geboren. Ja? Dus je hebt niemand nodig om jou te vertellen wat je moet doen. Je hebt alleen maar begrip nodig van natuurwetten, zodat je je gedrag daaraan kan aanpassen. Wil je echte gelijkheid hebben? Als je echte gelijkheid wil hebben, dit is de manier. Niet hoe wij het nu doen. Hoe wij het nu doen is, je denkt het alleen maar. Het is alleen maar in je gedachten. Maar als je dan kijkt naar de feiten, is het heel iets anders.
Want je ziet ook, Poetin die wordt van de ene op de andere dag wordt hij wakker, knopje drukken en raket sturen naar Oekraïne. Omdat ze immoreel zijn. Klaar. Dat is de antwoord. Ze zijn immoreel en ze moeten, zeg maar, eigenlijk een pak slaag krijgen van moeder aarde. God bless you, Tito. Ja? Iedereen denkt en vindt dat er een overheid moet zijn. Ja? Ze zijn dan eigenlijk arkonisten, niet anarchisten. Arkonisten, want arkon. Mon-arkon. Mon betekent één, arkon, regeerder, ruler, heerser. Ja? Mon-arkon, ja? Ik ben arkon, zonder heerser. Hoeft niet. Wij denken dat het niet kan. Het kan. Het kan. En ik zou je suggereren, wat ga ik straks ook erover hebben. Het is deel ook van onze programmering. Dat wij geboren worden en denken dat wij iemand boven ons moeten hebben die ons moet vertellen wat we moeten doen. Dit is niet waar. Tito zegt, Poetin is de broer van de duivel. Nou, geloof me wel. Echt zo. De overheid, we hebben het niet nodig. Ja? Als je dat gelooft, hè, en weet je wat grappig is? Deze mensen dan geloven dat ze begrip hebben ook over hoger bewustzijn. Dezelfde mensen die ook geloven in de regering. Echte spiritualiteit is dit, mensen. Als jij begrijpt wat jij aan het lezen bent in de occulte documenten, ja, deze thema komt telkens naar voren, continu, misschien in een andere jasje, in een ander verhaal. Ja? Aan het einde ga ik ook een Egyptisch verhaal vertellen die precies hetzelfde is als de christelijke verhaal, als de Matrix verhaal. Oké? Precies hetzelfde. Het is niks anders. Ze vertellen, want onze voorouders wisten dit al lang. Ja? En als ik praat over een Egyptische allegorie, dan praat ik over zeker zo'n misschien 5000 tot 6000 jaar geleden. En laat me je vertellen, daarvoor wisten ze dat ook al. Ja? Ik ben alleen maar een boodschapper die hetzelfde weer gaat vertellen, zodat mensen, want we zijn het vergeten. Door elke keer als we hier komen, vergeten we hetzelfde, om dit weer, zeg maar, te zien. Ja? En ze denken dat ze het begrijpen, en denken dat ze goede mensen zijn ook. Laat me je vertellen, als jij eens bent met de regering, je bent geen goed persoon, je bent een slecht persoon. En ga je vertellen waarom. Ja, door de overheid te steunen, steun je geweld en slavernij. Het is een vorm van slavernij en ik ga het laten zien ook. Laat me je bijvoorbeeld een verhaal vertellen. En dit zal misschien een aantal mensen een beetje ongemakkelijk laten voelen. Maar vraag jezelf af, waarom voel ik me ongemakkelijk? Oké? Ja, en vooral onze Nederlandse kijkers. Vroeger hadden we Tula en Bashan Karpata. Tula en Bashan Karpata, voor de mensen die het nog niet weten, die waren twee slaven die hebben gevochten, even samengevat, voor de vrijheid van Curaçao. Oké? Tula, wanneer hij nou, zeg maar, naar zijn de ochtend, hij is een slaaf. In de vroege zin. Ja? Hij moest van de baas opstaan, naar de boerderij gaan, bij wijze van spreken, oogsten, en 5 uur 's ochtends wordt hij wakker, en 5 uur of 6 uur 's avonds is hij weer terug. Ja? En de vraag is, hoeveel procent van hetgene die Tula en Bashan Karpata hebben geoogst, bleef in de handen van Tula en Bashan Karpata? Ja? Hoeveel procent daarvan bleef in de handen van Tula en Bashan Karpata? 0%. Dus 100% gaat naar de baas. En de baas begrijpt wel overal van, deze mensen hebben eten nodig. Dus ik geef ze een aardappel, ja, zodat ze nog een beetje energie hebben, zodat ze morgen precies hetzelfde doen. Begrijp je dat? Oké? Het koningshuis bestaat toch niet, zegt Engelhard. Dus niet legitiem. Nee. Geen van dezelfde regering is niet eens legitiem. Want niemand kan jouw rechten geven. Jouw rechten krijg je inherent in de natuur. Heb je rechten gekregen. Van de natuurwetten, zou ik zeggen. Oké?
Dus Tola komt terug, 0% blijft bij hem. 0. Niks. En de baas geeft hem een aardappel, zodat hij morgen precies hetzelfde gaat uitvoeren. En ik ga je uitleggen hoe dit komt. De slavenmentaliteit en de heersermentaliteit. Hoe dat komt. Ik ga het vandaag uitleggen. Ja? Dus, en ik ga je vertellen. Nu, kijk naar de situatie van nu. En denk voor jezelf. Kijk naar de situatie van nu. Je gaat naar je werk. Hoe laat? Nou, 5 uur is verschoven naar 8 uur. Je gaat 8 uur naar je werk. En 6 uur is verschoven naar wat? 6 uur is verschoven naar... het is 6 uur gebleven. Ja? Niet te zeggen, we zijn nummertjestrekker van de overheid. Ja, dat zijn we ook. Oké? Dus het is verschoven nu naar 6 uur. Of sorry, het is niet verschoven. 6 uur is intact gebleven. 5 uur ochtend is verschoven naar 8 uur 's ochtends. En het is nu zeg maar je werkt van 8 tot 6 of van 8 tot 5. Het hangt er vanaf hoe je je pauzes neemt. Oké? Aan het einde van de dag kom je thuis. Nou, er is geen baas thuis. In die zin dat er iemand fysiek is die je gaat vertellen, geef me 100% van wat je vandaag hebt geproduceerd. Zo hebben we niet gedaan nu. Wat we hebben gedaan is, wat de mensheid heeft geaccepteerd, is dat aan het einde van de maand, ja, een instantie die een beetje niet duidelijk is wie die is, min of meer. Hij is een systeem, noemen ze dat. Het is geen persoon meer. Ja? Het is nu een systeem geworden. Dus een systeem is een collectiviteit van personen dus. Ja? Het is hetzelfde. Ja? En die besluiten nu wel, zonder je toestemming, om 40%, 50% weg te halen. Principieel hetzelfde. Oké? Dus iedereen die dit spelletje speelt, is in essentie een slaaf. En daar zijn we ook aan gebleven. Daar zijn we ook gebleven in het afgelopen deel. Ja? Want je bent een slaaf van het systeem. Want je luistert ernaar en je doet precies wat ze zeggen, zonder eigenlijk wat je aan het doen bent over na te denken. Hey, ben ik goed bezig? Is dit handig? Is het handig ook voor mijn gezin? Want we hebben allemaal een gezin. Ja? En nog mooier om te vertellen is, wij hebben niet eens echt een paspoort. Nee, we hebben... Ja, dat is ook nog een kwestie die... Laten we daar niet aan beginnen. Ja? Het zou in principe een reisdocument moeten zijn. En eigenlijk de vraag is dat überhaupt legitiem? Om elke keer licenties te hebben van dingen. Om iemand te vragen van mag ik? Ben ik dan een klein kind of zo? Ja? Maar enigszins, wat wij kunnen doen is, als wij massaal praat ik over, moreel worden, dan is deze dingen die gaan automatisch weg. En ik ga je ook uitleggen hoe dat gaat gebeuren. In de film praten ze hierover. Ja? En dan zegt, klopt, slaaf van het systeem, ja. Het is een moderne slavernij. Ja? Op het moment dat je een instantie hebt die je duwt. Want als je zegt van ik wil niet meedoen, wat krijg je dan? Geweld. Ze gaan politie bellen. Ja? Kijk nu naar wat is gebeurd met Poetin en Oekraïne. Oekraïne zegt nee, ik ben een vrije staat. Which is ook niet echt, maar goed, we zijn vrije mensen zogenaamd. Ja? En ik wil niet luisteren naar je Poetin. En wat heeft Poetin gezegd? Oh, je gaat luisteren naar me. Knopje drukken, raket sturen. Snap je? Dit is het probleem. Maar dat hebben we zelf veroorzaakt. Wij hebben het zelf veroorzaakt. Ja? Dus, en dat is het droeve van het verhaal. En we hebben het zelf veroorzaakt. En wij hebben in de aggregate, in de collectieve, hebben we ook iets dat ik noem dan de Jezus-complex. De Jezus-complex of de Verlossers-complex. Dat is dan, wij verwachten dat iemand anders ons probleem gaat oplossen. En dat gaat niet zo zijn. Ja? Dus, als je dit verhaal van Toele en Bajang Tarpata begrijpt,
Ik hoop dat dat dan nog een klein beetje beter en duidelijk is geworden. Dat wij nu niet echt vrij zijn. Want je kan niet zeggen tegen Belastingdienst, nee, ik wil het niet doen, zonder dat ze lastig doen. Jij in je uppie. Maar als wij het allemaal doen, dan wordt het een ander verhaal. Ja? En daar gaat het om. De collectieve bewustzijn moet omhoog gaan. Ja? En het is een secte. Regering is een secte. Oké, laten we het anders brengen zelfs. Het is zelfs een religie. De mensen die zeggen van, ik geloof niet in goed, ik geloof niet in goed. En dan vervolgens wel gaan stemmen, dat is dan jouw religie. Omdat, het is heel simpel. Je moet maar geloven dat ze het goed doen. En je moet maar geloven dat ze niet corrupt worden. Ja? Ja. Engeland zegt, kijk naar de ontwikkeling van de afgelopen 2 jaar door de pandemie. Heel goed. Het is een plan. Het is een pandemie geweest. Oké? Ik zeg niet dat de virus niet bestaat. Maar denk na. Kijk om je heen. Geloof niet blindelings aan. Dit is ook nog iets, hè. Daarom is het een secte. En het is een satanische secte ook. Ja? Het is een religie. Ja? En mensen blijven denken dat veiligheid zullen krijgen door hun rechten op te geven. Het is het tegenovergestelde. Je bent veiliger als je je rechten hebt. Ja? En dan is het ook... Ja, het zijn een domme koers eigenlijk. Dat zeg ik ook. Als je te veel vlees eet, dan... Oh god, dan ga ik niet eens beginnen. Maar goed. Kijk, mensen... Er zijn mensen die rondlopen die denken van, oh, hoe kunnen we dan samenleven zonder overheid of geld? En hoe kunnen we niet bedenken? We kunnen niet eens bedenken. Dit is hoe gemanipuleerd we zijn. We kunnen niet eens zo ver gaan. We kunnen niet eens bedenken hoe we dit kunnen doen zonder deze regeerders. Want je betaalt ze eigenlijk voor niks. Ze maken hun zakken, ze vullen het. Misschien in Nederland vullen ze het minder. Maar gevuld zal het worden hoor. Ja? Dus ga me niet vertellen dat Nederland helemaal heilig is, want het is niet zo. En de gedachtegangen en de ideeën van Nederlanders heel goed zijn, het is niet zo. Ik, Curaçaoenaar, zeg het hier bij deze. Het is niet zo. In tegenstelling, het zijn, als ik het zie in het optiek van moraliteit, het is de meest immorele dingen die ik zie op televisie en in het nieuws. En dat maakt me best wel pissig. Omdat het gaat ook over mijn vrijheid. Het gaat niet alleen maar over jullie vrijheid. Want het is eigenlijk, ik praat uit liefde voor jullie vrijheid. Maar het gaat ook over mijn vrijheid. Ook al ben ik vrij. Ja? Maar ik krijg continu te maken met mensen die denken dat ze hun ideeën op je kunnen leggen en drukken. Oké? Dus het is een virus. Precies, er is een virus. Griep is geherdefinieerd geworden. That's all. Ja? Dit is de matrix. Het continu pompen van ideeën van deze heersers. En dan wij moeten dan zeg maar zogenaamd ons mondje dicht doen. Ja, niks zeggen. En dat moet allemaal gebeuren. Laat het kwaad hoge tij vieren. Dus nu hebben we een politiestaat, mensen. Je kan het wel zeggen van nee, het is niet zo. Ah, oké. Ja? Dus we moeten hun laten doen wat ze doen. Laat ze het kwaad doen wat ze doen, ongestraft blijven. Want we moeten ze continu vergeven. Continu vergeven. Het is niet alleen maar Rutte. Het is Rutte. Het is alle parlementsleden. Iedereen is het. Die daarmee meedoet. Jullie zijn allemaal mede slavenhandelaars. Dat is het eigenlijk. Echte vergeving. Ik wil al deze mensen wil ik vergeven, hoor. Daar gaat het niet om. Als ze komen, want net als de laatste keer in Nederland kwam, Amsterdam. Oh, we vergeven je. We vergeven. Vergeef ons. Nederland kwam, Amsterdam eigenlijk. Dit is Nederland, Amsterdam. De gemeente Amsterdam kwam naar buiten en die zeggen vergeef ons, zwarte mensen, whatever. Wij hebben het fout gedaan. Sorry. En daarna kwam ook naar voren. Ik zeg nee, geen sorry. En dan ga je vertellen waarom. Want het slavensysteem is er nog steeds.
Niks is veranderd. Dus vergeving, echte vergeving, is een twee ding. Het gaat twee kanten op. Ja? Ik ben op het punt om jou op je plek te zetten. Je zegt sorry. Dan zeg ik oké. Nu wil ik zien wat je gaat doen. Wat ga je doen? Ga je ons vrijlaten? Of ga je ons niet vrijlaten? Wat ga je doen? En als je ons vrijlaat, vergeving is mogelijk. Ja? Maak je niet al te veel zorgen. Mensen zijn bang dat als er geen heersers zijn, dat iedereen in chaos gaat leven. Nee mensen, want liefde moet onze voornaamste besluitelement zijn. En ik zou zelfs zeggen, zelfs zonder die heersers moet men niet bang zijn voor chaos. Men moet niet bang zijn voor potentiële chaos ook. Want we weten niet dat er chaos gaat komen. Het is potentieel. We zijn zo bang dat we dan zeggen van hé heersers. Oh nee meester. Alsjeblieft meester. Please help me. Geef me geld einde van de maand. Geef me geld om dit te doen. Geef me eten. Geef me, want ik kan het niet alleen. Want ik ben een kleine baby die dat niet begrijpt dat ik verantwoordelijk ben. Ja? En dan zegt hij, ja, als je meedoet, ben je medeverantwoordelijk en houdt de slavensysteem in stand. Precies, now you're getting it. Uit liefde. Liefde is alles. Begrijp wat niet kan veranderd worden. Dat is natuurwetten, dat is waarheid. Dat kan niet veranderd worden. En focus op wat we wel kunnen veranderen. Dat is dan dus onze gedachtegang, ons geloofssysteem, ons gedrag. Dit is de middenweg. In de occultisme noemen we dit de middenweg. De weg van balans. Ja? Het is op de juiste weg dus. En hier is mijn werk op gebaseerd. Op het moment dat de meeste mensen, zeg maar, quote-unquote wakker worden en beginnen te begrijpen dat ze verantwoordelijk zijn voor voor hun eigen gedrag. Op het moment dat we dat beginnen te begrijpen, ja, automatisch gaan we elkaar niet lastigvallen. Ja? En dus automatisch voorkomen we oorlog. Automatisch. Maar, daarom, ik ga later het verhaal van de Egyptische verhaal vertellen. Die in het occulte ook verteld wordt. En dan ga je het ook zien. Dat op het moment dat we dan niet de juiste pad kiezen. Ja. Wat wij nu aan het meemaken zijn. Is maar het begin mensen. Daarom ben ik hier. Uit liefde. Want ik begrijp wel dat. Want ik kon ook met al deze kennis thuis blijven en niemand niks zeggen. Dat had ik ook kunnen doen. Maar ik heb gekozen om naar buiten te komen. Want waarheid moet een keertje een stem hebben. Laten we toch wel het verhaal van de Egyptische lering geven. In de Egyptische verhalen heb je Set. Het god Set. Ja, die Osiris heeft vermoord. Ja. En dan vervolgens heb je dan Isis. Die ging op zoek naar Osiris. En Osiris heeft eigenlijk weer doen herleven. Opstaan. Oké? Maar Set heeft Osiris vermoord. Maar Osiris was een god van rechtvaardigheid. En Set was de god van de onderwereld. De entiteit van angst. Oké? Dus angst heeft rechtvaardigheid vermoord. Zo moet je dat zien. Het is een allegorie, mensen. Ja? Dus en dan zie je hier Novelle zeggen, oh ja. Zie je, Novelle zit... Dit is het. Hier gaat het altijd over geweest. Het was altijd zo. En het zal ook altijd zo worden. Angst vermoordt rechtvaardigheid. Als we in angst handelen, is er geen rechtvaardigheid. Oké? En het mooie van het verhaal is dat Osiris, die ging dan eigenlijk beoordelen op basis van de wetten van Ma'at. Ja, in de vorige podcast, in het vorige seizoen, soms eindig ik de aflevering met Kro Ma'at. Het betekent de waarheid zal zijn, want Ma'at is de god van waarheid. Ja, het is de waarheid. En dan rechtvaardigheid kan alleen maar gebaseerd worden dus op wat? Waarheid. Oké, zie je? Ik hoop dat er een paar lichtjes gaan zitten branden nu. Ja? En Isis is moeder. En wat is een moeder? Een moeder is liefdevol. Caring. Met het hart. Ja? Dat is het moeder. Ja, het moederfiguur. Isis is het moederfiguur.
Ja? Ze wordt ook gezien als de God van wijsheid. De wijze God. Want op het moment dat je dan de pad van wijsheid kiest, de goede kant op gaat, dan ben je wijs. En dan gaat moeder Isis jou voor zorgen. Ja? In de gnostische verhaal komt ze terug als Sophia. Het is hetzelfde. Ja? Het is dezelfde figuur, dezelfde verhalen, continu weer herhaald, weer opnieuw verteld. Het zijn geen echte goden, het zijn geen echte mensen. Ja? Het zijn allegorieën. En als je denkt dat de Jezusfiguur een van de enige is die echt is, ja, ik weet niet meer wat ik moet zeggen. Ja, verander je kanaal dan of zo. Want het is niet zo. Het is een allegorie. En als je het wil nemen als zijnde een echte verhaal, nou, vooruit maar. Maar dat is niet de bedoeling. Ik bedoel, uiteindelijk moet je toch als Jezus worden. Als je mij vraagt. Isis heeft een kind, dat heet Horus. Horus is de nieuwe Jezus. Sorry dat ik het moet zeggen. Maar de christendom is gebaseerd op de Egyptische verhaal ook. Ook, zeg ik. Laten we niet beginnen over de moslims en over de andere religieën die daar naar buiten zijn. Ja? Want op het moment dat Osiris weer herboren werd, dus de rechtvaardigheid weer door liefde, door Isis, want moederliefde, die heeft Isis weer laten opstaan. Net als het verhaal van Jezus die daarna 3 dagen is opgestaan. Moederliefde, dus Isis in het Egyptische verhaal, heeft dan zeg maar Osiris laten opstaan. Uit liefde. Verwijzend weer naar de matrix, waar liefde was hetgene die onder nood was. Kan je nog herinneren? Ja? En hij heeft dan een gouden kind gecreëerd. A child of gold, dat is Horus. Ja? De kind van de zon. Oh, de zon van God. De zoon van God. Alleen maar een O, mister. De zon en een zoon mist alleen maar een O. In het Engels is het nog mooier. Sun en een son. Sun als een zon is S-O-N. Sun, son als een zoon is S-O-N. Sun is een S-U-N in het Engels. En dat betekent zon. Z-O-N. Maar in het Nederlands is het nog mooier. Want je zet alleen maar een O ertussen of je haalt je de O eruit. Dat noemen ze alchemische taal. Occultisten die gebruiken dat heel vaak ook. Zo, om de condities te veranderen in de wereld, moet men niet bang zijn voor echte vrijheid. Dat is wat het probleem dat we nu hebben, we zijn bang voor echte vrijheid. Kies dus liefde, mensen. Laten we even heel snel gaan over het verhaal. Want ik heb heel veel al gegeven, maar ik wil een aantal belangrijke dingen nog bespreken. Nou, niet vergeten hier, kijk hier. Neo die wordt dan natuurlijk, zijn smoel wordt dan natuurlijk gesnoerd. Ja. En dat betekent ook, ze willen je niet horen. Ze willen mij ook niet horen, maar ik ga altijd praten. Ik ga altijd de waarheid zeggen. En ik ga altijd, want deze kennis zijn we vergeten. Het moet gewoon weer verteld worden aan de mensen. En dat ze dan overal kijken wat je doet, is allemaal onzin. Ja, natuurlijk, ze gaan jou censureren. Kijk, als ze de mensen censureren, dan weet je al hoe laat het is. Ja? Dit zijn signalen van dictaturen. En niemand doet niks. Men gaat nog steeds stemmen, men gaat nog steeds belasting betalen, men gaat nog steeds al deze dingen doen. Stoppen gewoon ermee. Ja? Ik praat over, dit is de belangrijkste bijeenkomst met Morpheus, Neo en Trinity. En die vormen dan de 3 eenheid die we erover hebben. Ja, in het Egypte heb je natuurlijk Osiris, Horus en Isis, obviously. Het is hetzelfde. En in het christendom is de vader, moeder Maria kan je zeggen, en Jezus zelf. Ja? Dus, of kan je ook zeggen van vader, zoon, heilige geest. Ja, op verschillende niveaus, deze drieheid. Dit is de trivium, je kan zeggen methodologie of de trivium samenstelling. De 3-eenheid samenstelling. Ja? Neo vertegenwoordigt de wil, moed, geweten, vrijheid, echte vrijheid. Ja, en Morpheus vertegenwoordigt intelligentie, kennis en waarheid. Eigenlijk ook de waarheid. Ja? Hij is de brenger van de waarheid. Hij is de waarheid. Hij is de waarheidszegger. Oké? Ja? Ja. En zeg eigenlijk, censureren heeft aan dat de waarheid niet gesproken mag. Juist. Dat is heel simpel. Want ze willen dat jij je gedachten, en ik ga je zo direct uitleggen hoe het werkt. Want occulte kennis is eigenlijk psychologische kennis.
Het is de psychologische kennis van ouds af aan. Ja? De dingen die goed werken. En waarbij marketingmensen en zelfs psychologen van tegenwoordig deels worden geïnformeerd over dingen. Ik ga vandaag niet te diep erin. Ja? Want in de oudheid gaan ze nog dieper erin. En geloof me, de mensen aan de top van de satanische bewegingen, die hebben deze kennis helemaal door. En dat is ook je ziet ook wat ze aan het doen zijn. En daarom word ik ook soms zo pissig, omdat ik zie gewoon, het is als je bewustzijn ook hoger wordt, dan zie je leugens overal. Overal. Het is gewoon te gek voor woorden. Ja, en dan heb je dat, dus de liefde is natuurlijk in nood. En de liefde is juist de brug tussen je gedachten. En hopelijk die gedachten zijn gebaseerd op waarheid en je acties. Want dan gaat het om. Op het moment dat je je gedachten aanpast, dan past hij ook je acties aan. Dus de nieuwe komt natuurlijk voor die keuze. Heeft hij natuurlijk de blauwe. Ik heb uitgelegd over wat de blauw betekent. Maar dit wil ik wel eventjes nog een keer lezen, jongens. Dit wil ik nog een keer lezen. En ik wil vooral het einde lezen, want daar zijn we gebleven. Waar Morpheus antwoordde, want Neo zegt, welke waarheid? Ja, daar zijn we gebleven vorige week. Welke waarheid? Dat je een slaaf bent, Neo, dat zegt hij. Dat je een slaaf bent. Je bent niet vrij zoals je denkt. Ja, net als iedereen ben je slaaf, geboren in een gevangenis, die je niet kunt proeven, ruiken of aanraken. Want het gaat in de gedachten. Dit keer speelt het in je gedachten. De revolutie heeft met zich meegebracht dat de slavernij niet meer met pijn, met zweep en dat soort dingen kwam. De revolutie heeft met zich meegebracht dat de mensen nu in hun gedachten, ja, en automatisch in hun gedrag. Ja? En dan zegt hij, het is een gevangenis. Ja, laat me even kijken, want ik kan niet goed kijken weer. Ja, een gevangenis voor je leven. Helaas kan niemand het je vertellen wat een matrix is. Je moet het zelf zien. Op een gegeven moment, als ik jou deze informatie beetje bij beetje onthult, dan ga je leugens overal zien. Overal. Ja, en dan krijg je natuurlijk die blauwe pil en die rode pil. Daar zijn we gebleven aan het einde. En Neo is wakker geworden. En die schrok zich kapot. Kapot, want ik kon niet zien wat. En dan zie je al die tentakels op. Nou, hier is het zelfs oké, want je ziet tentakels op volwassen mensen. Ja, je gaat zo zien dat de tentakels ook op baby's zitten. Ze vallen ook onze kinderen aan. Vroeger tenminste had ik het gevoel dat mijn ouders mij beschermden. Nu, ik zou niet in deze generatie willen groeien. Want de kinderen gaan naar school en er wordt gewoon gedaan wat men wil met ze. En de ouders doen niks, omdat de wet dat voorschrijft. Huh? Dus zie je ook al die haken erin? Men wil alle uit je zuigen. En dan ben je ook zo moe. Je kan niet eens een boek oppakken om te lezen voor jezelf. Ja, wat ga je doen? Achter Netflix zitten meestal, toch? De meeste mensen zijn zo. Omdat er gewoon te veel energie van je weggezogen wordt. Waarom? Want je bent een energie, een batterij. Ja, dit was vorige week. Dus Neo, die wordt wakker en uiteindelijk komt hij dan in de Nebuchadnezzar. Ga ik zo droog hebben. En je ziet daar een soort acupunctuur, of ik weet niet zo goed uitspreken. Ik weet altijd zo'n mooi woord eigenlijk. Maar men begrijpt wel wat ik bedoel met al die draadjes en naaldjes in het lichaam van Neo. Omdat Neo nooit zijn echte ikke ooit heeft gebruikt. En Neo zegt ook van, waarom doet mijn ogen pijn? Waarom doet mijn ogen pijn? En trouwens, Nebuchadnezzar, en zal heel zo blijven dat je verteld wordt wat je moet doen. Ja, Anna, deels begrijp ik wat je bedoelt. Ja? Want Anna zegt, maar vroeger was het ook zo dat mensen niet willen luisteren. Je zou ook even blijven vertellen wat wij moeten doen. Niet helemaal, want op het moment dat wij liefde kiezen als ons antwoord, dan zullen we deze dingen, dan is er geen probleem meer. Deze dingen zullen automatisch verdwijnen. En de volgende generatie heeft daarmee niet te maken. Dan gaat het om. We worden generatie na generatie worden we gehersenspoeld. Oké? Acupunctuur. Ja, acupunctuur. Dat is het, ja.
Dankjewel. Ik vind het altijd een mooi woord om te zeggen. Maar goed, het heeft te maken met het herstellen van je energiepunten. Het heeft ook te maken, hier heeft het precies te maken met het herstellen van de zicht van Neo, van zijn spieren. Hij heeft nooit zijn spieren gebruikt. Ja? Je hebt nooit echt gevochten. Je hebt nooit echt gezien. Ja? Dus het moet allemaal weer leven ingebracht worden. Ja? Dus het heeft ook te maken met dat de waarheid langzaam moet worden opgevat. Daarom ga ik ook rustig, mensen. Ik weet dat jullie heel graag de kern willen weten, maar als ik je de kern geef, dan haal ik je uit balans, want je weet niet, oké, maar hoezo dan? Daarom moet je deze informatie eerst weten. Maar ik heb vrijwel jullie al heel veel gegeven. Dus stapsgewijs in progressie, wanneer mensen informatie krijgen, wanneer ze uit de matrix komen. Dus als je uit de matrix komt, progressief, rustig. Dat is wat wij aan het doen zijn. Elke podcast is weer een deel om weer je kennis op te doen, om weer te begrijpen wie je bent en dat je krachtig bent als individu en dat je verantwoordelijk bent en dat je het kan. Dat is het. Je moet dan wel geloven. Dat is het enige. Geloof niet in andere mensen, geloof in jezelf. Ja? Daar zit het. Geloof niet in andere goden. Als andere goden jou vragen om in hun te geloven, nou, fuck die goden. Ja? Want ze zijn gewoon slavengoden. En slavenheersers. Mensen die vragen, wel geloof in mij, ik ga jouw leven beter maken. Laat je niet te gek, laat je dit soort dingen, het kan wel mooi klinken. En ik kan wel begrijpen, men is lui. Men wil zelf niet zorgen voor jezelf, I get it. Ja? Maar dat is niet de antwoord. Dus op een gegeven moment is Neo wakker geworden en ze hebben Neo zeg maar geïntroduceerd in dit soort machines, want blijkbaar hebben de crew van Morpheus hebben het voor elkaar gekregen, eigenlijk de hele Zion hebben deze hovercrafts, zo noemen ze dat. En deze machines kunnen ze dan zeg maar eigenlijk in de matrix prikken. Dus de machines verzendt een piratensignaal, waardoor ze dan zeg maar in de matrix kunnen gaan en eigenlijk doen wat ze moeten doen en dan vervolgens weer eruit komen. Trouwens, Nebuchadnezzar trouwens is een verwijzing naar de droom van Daniel. Ik ben vergeten dat te vertellen. Daniel had een droom van een gigant. En uiteindelijk representeerde dat de koninkrijken. De gouden representeert Babylon volgens mij. En daarna Babylon kwam Medo-Persia. Dat was zilver. En daarna kwam volgens mij is koper of brons. Brons volgens mij. En dat vertegenwoordigt Griekenland. Dan krijg je de voeten van ijzer, dat is Rome. En dan krijg je dan zeg maar het uiteinde van de voeten, dat is dan ijzer met klei. Dat praat over Rome. Ik noem dat de Romeinen 2. Dus Rome 2. Dat hebben we nu. Rome 2 hebben we nu. Oké? Dus Rome 2 die we nu hebben, omdat het is een afbrokkeling, daarom is het klei en ijzer. Het is een afbrokkeling van de vorige Rome. Oké? Dus, en uit die Rome had een keizer, maar uit die Romeinse stamstelling, zeg maar, uiteindelijk via Napoleon en dat soort dingen, krijg je keizers, maar daarna kwamen koningen. Die dachten dat ze dan het recht hebben om, want dat is het om juist, misschien gaat het niet om jou, hè, het gaat om hun. Hun denken het wel, hoor, dat jij hun slaven bent. Jij kan wel zeggen, rondlopen van, ja, ik ben geen slaaf, bla bla bla, maar hun denken het wel. En dan sturen de politie en de militairen, de ordersvolgers, de agent Smiths, die sturen ze dan om hun psychopathie uit te voeren. Ja? Dus hij stopt nu in zo'n machine om zeg maar te gaan trainen. Het eerste ding is, ze komen eigenlijk zeg maar in een soort leegte, met 2 stoelen en dan gaat Morpheus een aantal dingen uitleggen. Ja? En een van de eerste dingen dat Neo vraagt is dit echt? Ja, en dan zegt Morpheus, is echt als je me vertelt over wat je kunt voelen, ruiken, proeven en zien, dan is het echt gewoon elektrische signalen die door je hersenen worden geïnterpreteerd. Ja? Dit gaat over de zintuigen, obviously. Dat zie je ook aan de antwoord. Oké?
En uiteindelijk vertelt Morpheus Neo dat dit is wat jij denkt dat de wereld eruit ziet, maar uiteindelijk ziet de wereld zo eruit. En dat is hetgene wat je daar beneden ziet. Ja? Neo, en dit is dit eigenlijk. Dus hetgene wat Morpheus eigenlijk Neo probeert uit te leggen, is dat leugens worden voortdurend geprojecteerd om de hersenen te blijven betrekken. Om ze continu te blijven bezighouden. Ja? Want corona is klaar en nu is... een voorbeeld is dat, hè? Corona is nu klaar, min of meer. Nu is Poetin. Ja? En dan gaan ze een klein beetje. Ja, zo nu en dan. Zie je geluiden van corona weer. Ja? En dan gaan we weer naar Poetin. Ja? En dan gaan we weer naar corona. Het idee is heel simpel. Die wetten die ze hebben gedaan met het coronabeleid, die gaan ze een paar dingen gaan ze weghalen en de rest laat ze intact. Dan gaat het om. En dan ga je één stap verder als donkere occultist. Ja? Ja, oké, jullie willen QR-code niet, oké, prima. Maar als die oorlog nu komt, misschien, weet ik niet, komt er een situatie waar de QR-code toch nodig is. En dan hebben ze het toch voor elkaar gekregen. Snap je? Daar gaat het om. En dan zegt Morpheus, de wereld is verwoest. Onze wereld, alles wordt duurder en duurder. Ja. Ja. Ja, en terwijl Poetin zijn zakken vol vult, hoor. En laat me je vertellen, ik zou niet eens gek kijken als mensen in het koninklijk huis of mensen in de regering ook lekker mee verdient in dit verhaal, hoor. De wereld is verwoest, het is volledig verwoest, de waarheid is verwoest. Dat is het, daar gaat het om. De waarheid, omdat het wordt gecensureerd, niemand mag niks zeggen. En iedereen moet de psychopathische gedachten van het machine, zonder liefde, die moeten we gaan... Ja, Engels heb precies. Ineens is corona, ja, magisch verdwenen. Het gaat om verborgen agenda. Het is ook, en ik ga je vertellen, het is een occulte, verborgen agenda. En deze mensen zijn technocraten. Dat is het woord ervoor. Technocraten. Ja? Het is niet één persoon, daarom kan je het heel moeilijk volgen. Het is niet één dictator zoals vroeger. Ja? Het is niet één dictator. Het zijn technocraten. Dus eigenlijk wat ze hier willen zien, zie je dat baby's worden ook bij betrokken. Ja? Ik ken verhalen, en ik ga het nu niet erover hebben, maar een beetje om een idee te krijgen, dat baby's die geaborteerd worden of baby's die niet door hun moeder die geadopteerd worden of geaborteerd worden, ja, die komen heel vaak in de kringen van de satanische kringen. Ja? En er zijn twee typen satanisten. Ik noem dat dan de satanisten in hun geloof, even zo zeggen. Die denken dat in hun die denken dat, zeg maar, dat hun gedachtegangen en hun filosofie, zeg maar, beter is voor de wereld. Dat noem ik dan zeg maar de satanisten in religie. En je hebt natuurlijk satanisten, en dat zijn 95% tot 99% van de mensen zijn dat, de facto. Het komt volgens mij uit het Latijns, dat betekent zeg maar in realiteit. Dus in hun gedrag. Ja? Dus als jij niet lid bent van de satanische kerk, bij wijze van spreken, betekent niet dat je niet satanisch bent. Ja? Want dan ben je satanist in de facto. Ja? In jouw gedrag. Ja? Oké. Dus André nog Chroom. Ik weet niet wat je bedoelt daarmee, Engelhard. Dus de machines draaien de show. In werkelijkheid is de machinebewustzijn de baas. Dus mensen worden niet meer geboren. Ze worden nu zeg maar in deze peulen gekweekt. Ja? Dus oogstmachines. En die voeden ons via machinaal bewustzijn. Ja? Dus de intellect volledig gescheiden van de enige wijsheid, ware zorg of meedogen. Dus de artificial intelligence die ze erover hebben nu, en die later ook zeg maar meer, zeg maar, ja, ik zou denken tempo gaat krijgen als wij het allemaal toelaten. Ja?
Ik zeg altijd, technologie is niet slecht, mensen. Het is hoe je het gebruikt. En als je het gebruikt om ons slaaf te maken. Bijvoorbeeld een technologie die gemaakt is om politie en belastingdienst bij elkaar te zetten. En ze gebruiken camera's. Weet je hoe kwaad dat is? Dat is zeg maar het toppunt van kwaad. Het is niet voor niks dat Nederland heet. Nederlanden, de lage landen. Ze zijn laag in alles. In misschien zeesniveau, maar ook in bewustzijn als ik soms zie wat de mensen doen. Ja? In alles zijn ze laag. En dan wij zijn zo, en dat is het om luisteren. En de wereld, buiten de westerse wereld, die kijkt zo geweldig. Oh, kijk de westerse wereld, oh geweldig. De westerse wereld die wordt gedomineerd door deze arconische krachten. Ja? Ze denken echt dat er een klassensysteem moet bestaan, anders kunnen hun programma, hun agenda niet uitvoeren. Ja? Dus, hun vriend is artificial intelligence. Dat gaat hun uiteindelijke beste vriend worden, als ik niet eens zelf zeg, hun God worden. Ja? Want daar gaan ze naartoe. Dat deze systeem hun alles vertelt, wat het allemaal de beste oplossing is, bla bla bla. Maar dit is intellect zonder ware zorg. Zonder het hart. Daarom zeg ik, het hart wordt aangevallen. Oké? Ja? Dus leugens worden voortdurend geprojecteerd om de hersenen te blijven betrekken. Door wat? Ja, door school. Het schoolsysteem is een Duits systeem. Mensen, ik heb het een keertje al uitgelegd. Ik kom uit een Duitse hoek, ik heb Duitse roots. Ik kan de Wilhelm zingen met ben ik van Duitsland. Zelfs ik doe dat niet. Ja? Maar dit begrijp ik wel. De informatie hebben we voor ons achtergelaten die ik dit wel kan begrijpen. Ja? Op een of andere manier willen ze dat ik niet slaaf word. Uit dit systeem worden wij voeden het systeem via de naleving en gehoorzamen. We moeten niet meer gehoorzamen trouwens. Maar goed, de leugens worden verspreid over de sociale media, in kranten, in scholen. Scholen wordt je dan altijd geleerd dat er zoiets bestaat als autoriteit, religie. Ik heb wetenschap hier gezet. Want wetenschap is in zijn echte gebruik een vriend van een mysticus. Want een mysticus is in de kern ook een filosoof. Dat heb ik jullie verteld. Vorige week. Ja? In de kern is hij ook een filosoof. En die wordt voortdurend, worden wetenschap, ik noem het betaalde wetenschap. Ja? Geïnteresseerde partijen die betalen om bepaalde verhalen zeg, naar buiten te brengen. Ja, Klaus Schwab. Ja, oké, I get it. Thank you. Welkom Petra. Ja? Dus het wordt voortdurend, hun agenda wordt voortdurend door deze. En het is heel simpel, jou vertellen dat waarheid niet bestaat, zodat hun waarheid kunnen creëren. Ik heb de vorige keer ook daarop gewezen. Hun zeggen, waarheid bestaat niet. Ja? Ja? Iedereen heeft zijn eigen waarheid. Wat iedereen heeft is zijn eigen opinie, mensen. Maar dat haalt de waarheid niet weg. Want de waarheid is absoluut. En klaar. En ik ga het misschien naar de deel 2 uitleggen nog een keer. Een klein beetje meer. Zodat je dit niet vergeet. Waarheid is niet relatief. Het is absoluut. Want op basis daarvan hebben we onze realiteit. Want die bepaalt onze realiteit. En klaarblijkelijk, iedereen ervaart nu hetzelfde. Dat Poetin bijvoorbeeld oorlog aan het voeren is. Dus ik kan me niet voorstellen dat mensen nog steeds rondlopen met dat gedachtegang. Waarheid is absoluut. Ik noem het feiten, zodat mensen niet verwaard raken. Het is absoluut. En uit de waarheid krijg je moraliteit. Het kan niet anders. Daarom, als iedereen zijn eigen waarheid maakt, dan is moraliteit zo scheef. Daarom kan je bij de ene plek in de wereld, bijvoorbeeld in Nederland, zeggen ze van, cannabis of marihuana, zoals je het wil noemen, maakt niet uit, wordt gedoogd. Op Curaçao zeggen ze, het wordt niet gedoogd. Ja? Zie je die twee staven van moraliteit? Zie je dat? In Amerika is het nog erger.
Want je hebt een staat die zegt van het is oké, en een andere staat zegt van het is niet oké. Dus je bent in hetzelfde land, je rijdt van de ene staat naar de andere staat, de ene staat zegt van het is oké, en de andere, wat is dan waar? Je ziet, dit is het probleem. Daarom zijn we verwaard. Ja? We zijn gewoon koekoe geworden. We zijn gewoon retarded. Dat is het Engelse woord ervoor. Ja? Retarded. En het is niet eens een scheldwoord, mensen. Retarded betekent onze evolutie wordt tegengehouden. We kunnen dit simpele dingen niet eens zien. We kunnen dit niet eens zien. En dan gaan we praten over, ja, we zijn bewust. En we zijn hoger in het bewustzijn, et cetera, et cetera. Ja. Dus wat is de matrix? Morpheus vertelt ons wat de matrix is. Hier komen we op het verhaal die ik al vanaf vorige week wil komen, zelfs. Maar wat is de matrix? Controle. De matrix is een droomwereld die is gebouwd om ons onder controle te houden, om de mens in een batterij te veranderen. Daarom ben je ook zo moe einde van de dag. Je wil gaan slapen. Daarom waar dit concrete geval. Oh ja, wat is dan dat waar in dit concrete geval met betrekking tot cannabis? Oh ja, wat ik bedoelde is dat cannabis in één stad legaal is. En dan rij je eventjes verder. In een andere stad is het illegaal. In Amerika. In Nederland wordt het gedoogd. En het is ook heel raar. Maar in Nederland wordt het gedoogd om het te consumeren als consument. Dus je mag een aantal hoeveelheid bij je hebben. Maar je mag het niet verbouwen. Dat is toch raar? Je mag het niet verbouwen. maar zie je, het is het idee dat mensen wetten überhaupt waarde heeft. Het is niks waard. Begrijp het dan gewoon. Wij moeten begrijpen hoe we moreel moeten zijn en beginnen, in plaats van mensenwetten te volgen, volg wetten van de natuur. Natuurwetten. De universele wetten. De wetten die wij geboren mee zijn. Die geven onze rechten. Op het moment dat je waarheid begint. Dit is wat ik jou beloof. Op het moment dat je begint te lopen in waarheid. En je begint jouw houding en jouw gedrag in harmonie te zetten met de waarheid. Met natuurwetten. Ja, dus je moet dat gaan begrijpen. Natuurwetten. Dus als dat gebeurt. De hele universum is voor je. Ja? Als ik sommige mensen de waarheid hoor praten, ik durf niet eens tegen hun in te gaan. Daar moet je bang voor zijn. Niet voor Rutte en de politie en de militairen en al die idioten. Dat zijn allemaal Mongolen. Ik kom terug en ik ga hetzelfde vertellen. En ik kom terug, geloof me maar. Jij begrijpt het misschien niet. Of de gemiddelde mens begrijpt dat misschien niet. Maar ik wel. Het systeem draait helemaal om controle. Een politiestaat zijn we geworden. Een totale afsluiting van de samenleving. Vandaar lockdowns. Teweeggebracht door mensen in een volledig illusie, koekoe, stomzinnige toestand te houden vanaf het moment dat ze worden geboren. Dus wat is de matrix eigenlijk? Het managen van je gedachten. Het managen van je percepties. Daarom is het je 5 zintuigen, begrijpen hoe de 5 zintuigen werken, ook zo belangrijk. Het is niet alleen controle. Het is het managen van je perceptie, hoe je denkt. Ja? Meisjes worden vanaf klein geboren en ze denken dat ze prinsessen zijn. Door Disney. Ja? En dan vragen ze zich af, waarom kunnen ze dan geen man krijgen? Heel simpel. Maar niet alle mannen zijn prinsen, hè? Toch? Zijn toch alleen maar fucking prinsessen en rondlopen? Ja, er is niet zoveel prinsen, mensen. Die dat kasteel heeft. En die grote dure auto heeft. Sorry. En dan blijf je alleen. Tot koninkrijk komen. Die niet gaat komen. Dus, en Nino natuurlijk, die komt in een shock. Wow, wat is gebeurd hier? Dit kan niet zo. Dit kan niet waar zijn. Het kan niet waar zijn. Van eerder zeg ik, was nog steeds op een prins. Nou, kijk naar je programmering dan. Oh, geweldig. Jullie zijn geweldig. Ja? Dus Nino die komt helemaal van, oh, wat gebeurt er hier? Dit is niet waar. Dit is niet waar. Want uiteindelijk zegt Morpheus, zolang dit bestaat, zullen we nooit vrij zijn. Dus zolang, zegt Nino, nee, ik geloof niet dat het mogelijk is. En dan zegt Morpheus, ik heb niet gezegd dat het makkelijk zou zijn. Ik heb alleen maar gezegd dat het de waarheid zou zijn. Een heel gepaste antwoord.
Ik zeg ook, ik heb niet gezegd dat het leuk zou zijn wat ik ga zeggen. Het is de mensen leuker dan een leugen. Dat moet ik wat erbij zeggen. Maar toen ik de waarheid voor het eerst hoorde, was ik in horror. Ik kon volgens mij een paar avonden niet eens slapen. Zo een impact had het op mij. Ja, eigenlijk daarom ben ik nog steeds single. Ja, je moet kijken naar je programmering. Soms heb ik zoiets van... kijk niet naar een man direct aan op wat voor geld of wat voor iets jou kan geven. Zoek een man die moreel is. Dat ook heel moeilijk is trouwens. Door de afwezigheid van deze informatie. Oké? Maar dat is het belangrijkste. Ja? Of tenminste de wil heeft om moreel te zijn. Oké? Daar moet je gaan wegen. En niet meer geld. En dan zegt Morpheus, we bevrijden nooit iemand als hij een bepaalde leeftijd heeft bereikt. Dat is gevaarlijk. De geest heeft moeite om los te laten. Dit is het probleem ook die heel veel volwassen mensen hebben. Daarom zeggen ze van, we maken ze niet eens wakker. We laten ze gewoon doodgaan. En dan de volgende cyclus zien we wel. Oké? En dan vroeg Neo, kan ik terug? Want Neo vond het horror. Ik wil niet meer, ik wil niet eens zien. Dan zegt hij, nou nee, maar als je dat kan, zou je dat terug willen. Nu weet je de waarheid. Zou je nog steeds leugens willen accepteren? Ja? Oké, dus zodra het bestaat... Nou, op een gegeven moment krijgen ze een gesprekje. Ze krijgen een gesprekje. Oh, dankjewel Farida. En Engelhard, dankjewel. Op een gegeven moment hebben ze een gesprekje. Dan zegt hij, Morpheus zegt, nadat de ene stierf uit de eerste matrix. Oh, zie je. Oh, dus er was een eerste matrix. Ja. Dat noemen ze dan de Old World Order. De oude wereldorde. Nu hebben we een nieuwe wereld. Dus voor de christenen die daar rondlopen en denken van, oh, de nieuwe wereldorde moet nog komen. Is er al hoor. Allang. Het is allang. En de nieuwe wereldorde gaat over het overgaan van monarchie, waar wij nog steeds grotendeels in zitten, naar een democratie, naar een staat waar de monarch eigenlijk een demo-ark is geworden. Het is dan zeg maar hetzelfde regeerder, maar nu met meerdere mensen. Dus nu, vroeger kon je alleen maar met je brood geven aan. Ze zijn allemaal ook, niet alleen maar psychopaten. Ze zijn, want als je dan echt die rol aankleedt, dan ben je een psychopaat. En het is niet alleen maar dat. Ze zijn ook bloedzuigers. Want ze denken dat hetgene wat jij produceert ook hun recht op hebben. Dus komen we weer terug, het cirkeltje rond. Je bent een slaaf. Volgens hun gedachten. Daarom handelen ze ook zo. En daarom krijgen we de wereld waarin we zitten. En wij gehoorzamen en doen mee aan hun psychopathie. Dus daarom zijn wij retarded geworden. Ja? Was er een profetie dat de ene zou terugkomen. Dit is het verhaal van Jezus. Hij is gekomen en dan komt hij weer terug. Ja? Het was een profetie dat hij met de kracht zou komen, de vernietiging van de matrix. De vernietiging van de wereld van controle. Ja? Dus eigenlijk een beetje wat Morpheus aan het overbrengen is dat Neo de ene is. Ja? Ja? Dan zal de oorlog tussen ons en de machines eindigen, vrede brengen voor de mensheid en vrijheid brengen voor onze hele ras. Daarom zijn Morpheus zegt, daarom zijn er onder ons die ons hele leven hebben besteed aan het zoeken naar hem in de matrix. Dus Neo vertelt wat zijn zoektocht over gaat. Dus het is een allegorie, een christelijke allegorie. Het gaat om een controlesysteem dat al aanwezig is in onze wereld waarin we al leven. Het wordt gecontroleerd door occulte krachten. Het zijn verborgen. En er wordt op die manier, zeg maar, zoals het plaatje het aanduidt, gecontroleerd. Nou, laten we even heel snel praten over Neo. Want dit is echt, dit is diep occultische psychologie. Oké? En Neo betekent in Latijns nieuw. Ja, dat betekent het, nieuw. Ja? En als je het woord een beetje mee speelt, kom je ook met het woord one, zeg maar, ja? de ene. Ja? Kom je eruit. Ja? En ik heb in mijn podcast, en hier komt het verhaal van angst en liefde weer terecht. Voor Farida, volgens mij was dat degene die dat ook vroeg. Ja? We hebben twee hersenhelften. Oké, mensen,
Ik weet het, ik heb het mails gekregen van mensen die zeggen, we hebben niet alleen maar... Mensen, dit is een model zodat jij kan begrijpen. Obviously, als je de rechter gebruikt, is de linkerkant niet helemaal dood. En als je de linker gebruikt, is de rechter niet helemaal dood. In het algemeen, zodat je het kan begrijpen waarover ik het heb. De grootste deel van de hersenen, de rechter hersenhelft, de blauwe gedeelte. Ja, dat is dan de rechts. Ja, dat is blauw. Dit is de vrouwelijke hersenhelft, noem ik dat. Dat is het gedeelte van creativiteit. Daaruit komen emoties vandaan, worden visuele dingen, intuïtie, allemaal vertaald in die gedeelte van de hersenhelft. Ja? De linker hersenhelft, dat is dan de gedeelte van logica, waar eigenlijk deze artificial intelligence invallen. Ja? Heb ik ook verteld in mijn podcast, uitgelegd. Het heeft te maken met het, en de kleur is heel belangrijk, want daarom heb ik in de rode gedeelte blauw en in de blauwe gedeelte ook rood. Want uiteindelijk de neocortex is een van onze 3 breinen. We hebben 3 breinen. We hebben een neocortex, dat is dan de menselijke brein. We hebben wat ik noem dan de reptiele brein. Ja, of wat de wetenschappers noemen de reptiele brein, ik niet. Ja? En dan ook, je hebt dan de middelbrein. Dat is dan zeg maar, in het Engels noemen ze de mammal brain. Ja, de dierlijke brein. Dat is ook waar de meeste van onze emotie ook vertaald wordt. Ja? Dus iedereen die zegt dat dieren geen emoties hebben, is verkeerd. Oké? Dus het idee, en dan hier komen het idee van de nieuwe mens naar voren weer. Dus Neo vertegenwoordigt de oude mens. Thomas Anderson is de oude mens. De persoon die in de Matrix slaapt. En dan wordt hij dan Neo. Ja? En Neo is dan zeg maar de nieuwe mens. De mens dat de rechter en de linker gedeelte van zijn hersenen samenbrengt. Tot 1. Dus je denkt, maar je hebt ook liefde. Oké? Daar gaat het om. Ja? En dan, daar krijg je in het occulte ook de ster van David. De 6-puntige ster. Die meer dan dat ook betekent trouwens. Oké? Dit is wat ik noem dan de ubermenselijk. Ik vind het grappig, want het is een heel mooi woord. Ja? Ik wil niet een supermens noemen, maar het moet uber zijn, boven super. Ja? En op het moment dat we dus ubermenselijk worden, we gebruiken beide hersenhelften. Ja? We gebruiken de totaliteit. Iets gaat gebeuren. Dit is ook een van de DMT's. Als je dat niet weet wat het is, ga zoeken. Een aantal van die psychedelics, die laten DMT los. Ja, je hoeft eigenlijk die plant niet te hebben om dat te doen. Je moet alleen maar je 2 hersenen bij elkaar brengen. En DMT's breng je in een staat van een hoger bewustzijn. Je krijgt heel veel informatie en je krijgt heel veel kennis. Gedownload, boom! Want je bent op de internet van de Vader zelf, van God zelf. Ja, dus vergeet het helemaal, chip implementeren in je hoofd, om internet op te gaan. De meeste informatie op het internet is, om te beginnen, wat jullie zoeken op het internet is alleen maar 3%. De 97% is dark. Is het dark internet. Is dark, wat we noemen de dark web. Oké? Vergeet dat. Het is ook satanisch trouwens. Dit is wat ze willen, zodat ze jou gewoon volledig kunnen controleren. Ja? Alistair Crowley zegt, every man is a star. Omdat de pentagram, heel belangrijk is hier, is dan de mens, de overmenselijke, je wordt dan, zeg maar, de pentagram, word je. Ja, waar de geest, hoger bewustzijn dus, de baas wordt over de 4 elementen. Water, vuur, aarde en lucht. Ja, dus die worden dan, zeg maar, en eigenlijk de 6 sterren, die vertegenwoordigen in het algemeen de 6 hermetische principes, de 6 natuurwetten, ja, en uiteindelijk dus 7. Daarom zeg ik ook 777, 666, 777, ja, want de totale ster wordt ook als één nummer. En dan word je dan een persoon niet in een gevallen staat, niet in een staat van beest. Want zo, dat zijn we nu. Beesten. Maar we worden verheven door bewustzijn
naar een goddelijke staat. Dat is de potentie van de mensen. Dus ze brengt Neo hier bij zo'n simulatiesysteem van Kung Fu. Neo heeft heel veel Kung Fu's en heel veel dingen geleerd, gedownload gekregen in zijn hoofd. Hij kan het doen, uiteindelijk. Maar hij kan Morpheus niet verslaan. En dan toen zegt Morpheus, ik probeer je gedachten te bevrijden. Ja? Maar ik kan je alleen de deur wijzen. Het is, alle boodschappers doen hetzelfde. Ze wijzen alleen maar de deur. Ja? En dan zegt Neo, waarom kan Neo, zeg maar, Morpheus niet bestaan? Wie weet dat? Want Morpheus zegt, jij bent degene die er doorheen moet lopen. Ja? En de reden is dat Neo Morpheus niet kan bestaan, omdat hij nog steeds angstig is. De meeste mensen zijn nog bang. Daarna komt hij naar de andere test. En dit test is eigenlijk voor zelfvertrouwen. Dit noemen ze dan de sprongprogramma. Het gaat om vertrouwen, zelfvertrouwen. Ja? Morpheus die ging gewoon door, obviously, omdat Morpheus al zelfvertrouwen heeft. Maar Neo die viel. Ja? En dan heeft Neo zich bezeerd en zegt hij, waarom heb ik bloed? Dan zegt hij van, het lichaam is een verlengstuk van je gedachten, van je verstand. Okay? Vervolgens komen ze hier, dit is dan zeg maar, hij probeerde Neo dit les te geven van dat agenten overal zitten. Als je niet pro-waarheid bent, dan ben je tegen waarheid. Dat is ook iets dat Jezus altijd heeft gezegd. Als je niet voor mij bent, Jezus vertegenwoordigt waarheid, dan ben je tegen me. Dat zegt hij ook zelf. Ja? En op een gegeven moment zegt Morpheus van, luister je naar me? Of keek je naar de vrouw in een rode jurk? Ja? En de vrouw in de jurk, die is dan de scarlet vrouw. De woman riding the beast. De vrouw die de beest rijdt. Dat is een allegorie, mensen. Rood is de basisbehoefte. Oh, ik moet eten, seksen, onderdak hebben. Ja? Dat is wat we nu zijn. Ja? En dat is dan de vrouw in openbaring die de bloed van de heilige drinkt. Ja? Het is die, daar is die. Ja? Dus je basisbehoefte. Je wordt dan, je bent zo hopeloos, afhankelijk van het systeem, dat ze zullen vechten om je beschermen. Ze zullen vechten om de slavenmeester te beschermen. Ze willen niet vrij zijn, omdat ze nooit hebben begrepen wat het concept van vrijheid echt is. Oké? Dat is het probleem. Mensen begrijpen niet wat vrijheid echt betekent. En dan krijg je mensen zoals Chipper vertegenwoordigt Judas. En hij heeft een soort van afspraak gemaakt met het systeem. Met Agent Smith ook. En eigenlijk wil hij terug. Die mensen heb je ook. Mensen hebben een halve blauwe pil gedronken en ze willen terug. Ja, mag hem weer terug, een slaaf. Tenminste heb ik te eten daar of whatever, wat ze excuses ze brengen. En Chipper vertegenwoordigt dat. Ja, en hij komt met het idee van onwetendheid is gelukzaligheid. En het is niet zo, want de horror komt beetje bij beetje eraan. Ja? Dus in de tussentijd was Neo in het programma, is naar Oracle gegaan. En heeft hij dan zeg maar dit kind gezien. Het kind, de jongen met de lepel. Heel belangrijke les. De jongen kon die lepel buigen. En zegt hij van, de jongen van, tegen Neo, als je de lepel probeert te buigen, probeer niet de lepel te buigen. Ja? Je moet alleen maar de waarheid beseffen. En toen vroeg Neo, wat is dan de waarheid? Toen zegt de jongen, er is geen lepel. Het idee dat de matrix is een projectie van onze gedachten, is wat wij doen. En dat alleen maar door een interne aanpassing, ja, dat je dan zegt, je moet werken aan jouw gedachtegangen, aan hoe je denkt. Dat is het enige wat verandering buiten brengt. Dus het gaat niet vanzelfsprekend. Het gaat niet vanzelfsprekend. Ja? En wij moeten allemaal een stem van waarheid zijn. Daarom geef ik deze lessen ook. Want ik wil dat mensen tot dit bewustzijn komt. En die ook deelt met andere mensen. Ja? Deze vrouw, de Oracle, die vertegenwoordigt natuurlijk de intuïtie. Je eigen intuïtie. En Neo die komt en die vraagt aan haar van, ben ik de ene? I am the one. Dat is de vraag.
En uiteindelijk, conclusie die de Oracle heeft gezegd van, ja, sorry, kind. Je hebt wel de mogelijkheid, de potentie, maar blijkbaar ben je het niet. Het idee is namelijk dit. Oracle, die zegt eigenlijk, de intuïtie zegt van, als je niet weet als je verliefd bent, het is net als verliefd zijn. Je weet dat je verliefd bent. Je moet niet iemand anders vragen, ben ik verliefd? Je weet dat je verliefd bent, toch? Dus je weet ook dat jij bent degene die een verandering kan brengen. Dat is de hele boodschap hierin. Want aan de muur, toen Neo wegging, kreeg hij dan het Latijnse woord temet nosce. En dat betekent je eigen zelf moet je kennen. Dat is hetzelfde inscriptie die ik dan... Het is de inscriptie die ik in het begin van de show mee begon. Ja? Ken jezelf. Oké? Dus dat staat... En dat verwijst ook daarna naar de Oracle van Delphi in Griekenland. Het is een inscriptie voor de tempel. Ken jezelf. Ja? Jij weet het. Zit in je. Ja? Bij terugkomst heeft natuurlijk Judas Chipper, zeg maar, de andere leden zeggen verraad. En Neo komt ook erbij. Maar het is wel grappig. Want uiteindelijk komt Morpheus in de handen van agent Smith. Ja? En Smith die schept op. En die zegt tegen Morpheus, heb je er ooit naar gestaard? En je verwondert over zijn schoonheid? En het is een hele mooie verwijzing naar de kabbalistische boom. Omdat ze het middenste gele bolletje die je daar ziet, dat noemen ze beauty, schoonheid. Ja? Dus wat Agent Smith aan het vertellen is dat wat hun hebben gecreëerd, dat de balans is. Want in de hermetische leringen vertellen ze je dat je de zon moet zijn. Of de pad van de zon moet bewandelen. Dat is in de hermetische leringen. Oké? In de kabbalistische leringen eigenlijk. Ja, een kabbalistische lering is ook een hermetische lering. En dan zegt hij, kijk naar de schoonheid die we hebben gecreëerd, zegt Smith tegen Morpheus. Omdat ze allemaal twisten, ze twisten de waarheid. Ze denken dat dit de balans brengt in de wereld, door controle te hebben. Maar dat is niet zo, het brengt chaos. Het brengt domheid, chaos en eigenlijk pijn en lijden. En dan zegt hij, het is geniaal, schept hij op. Miljarden en miljarden mensen leven gewoon hun leven volledig onbewust. Ja? En dan gaat Agent Smith verder. Maar dat is ook, want dit geeft ook de gedachtegang van de donkere occultisten trouwens. Hij zegt, ik realiseerde me dat jullie eigenlijk geen zoogdieren zijn. Elke zoogdier op deze planeet ontwikkelt instinctief een natuurlijke evenwicht met de omgeving. Verwijzend naar dat alle dieren op aarde zelf, die zoeken evenwicht met de natuur. Automatisch. Wij zijn de enige zoogdier die dat niet doen. Dat zegt hij. En laat me je vertellen, gelijk heeft hij. Maar ik ben niet gepermitteerd om zo te denken, want dan komen we nergens. Ja? Maar mensen niet, zegt hij. Je gaat naar een gebied, je vermenigvuldigt je totdat elke natuurlijke hulpbron is verbruikt. En dit is ook een archaic idee. Een arconisch idee noem ik dat dan. Ja? Het idee van, ik ga alles gebruiken en dan ga ik naar Mars, of naar Jupiter, of naar Pluto, of whatever planeten we willen gaan, om te gaan heroveren. Ja? Slavensysteem weer. We maken het van ons. En ik ga het gewoon gebruiken. De wereld is mijn eigendom. Dus ik mag hem helemaal uitputten. Ja? Arconisch ideeën. En het is niet zomaar in je gedachten hoor. De enige manier om te overleven, zeggen ze, is om je naar een ander gebied te verspreiden. En er is een andere organisme op deze planeet dat hetzelfde patroon volgt. En dat is een virus. Dat zegt hij. Dus deze satanisten denken dat we een plaag zijn. Omdat wij niet eens moreel zijn. Nu hebben ze gelijk. Maar het kan veranderen. Maar op een gegeven moment zie je, we zijn zo klaar mensen, zie je Neo en Trinity, die gingen dan Morpheus redden. En het is een directe verwijzing dat de persoon nu, zeg maar, wil de waarheid redden. Ja? Die gaat dan met de Trinity, ja, Morpheus redden. Ja? Want de waarheid is natuurlijk, en ze willen de waarheid in levend houden. Dat hebben onze voorouders heel veel moeten vechten om deze informatie die ik jullie ook geef,
Ja? Om het in leven te houden. En dit is de enige daad van geloof die je eigenlijk ziet. De enige daad van geloof is geloven dat de waarheid bestaat. En dat de waarheid jou tot een hoger bewustzijnsniveau brengt. Het is de enige punt in je leven, in je hele leven, dat je moet geloven. Voor de rest hoef je niemand te geloven, niks meer te geloven. Ja? Je moet je vertrouwen zetten in de waarheid. Dat is het enige. En dan eigenlijk zelf het vertrouwen dat de waarheid jou slimmer maakt. Dat is het enige. En dan zie je ook dat ze met de kabel omhoog gaan in bewustzijn. Oké? Nou, op een gegeven moment gaan ze Morpheus redden. Dat was de laatste poging om Morpheus te redden. En het is ook een gebruik van de wil. Je moet de wil. Je moet je volledig uitstrekken. Zie je dat zo? Ze strekken zich uit. Volledig je uitstrekken om in harmonie te komen met de waarheid. Volledig. En dan toen Morpheus gered was, zei Morpheus tegen Neo, vroeg of laat zul je moeten realiseren, net zoals ik me realiseer dat er een verschil tussen het pad kennen en het pad bewandelen. Er is een verschil erin. Ja? Ik wil niet alleen maar dat jullie het pad kennen. Ik wil ook dat jullie het pad bewandelen. Maar dat noemen ze dan gnostics. Ja? De kennis hebben door ervaring, dat je het pad bewandelt. Dat is ook eigenlijk de kern van de boeddhistische filosofie. Begrijpen wat echt is en begrijpen wat juist is om te doen. Oké? Op een gegeven moment krijgt eindelijk Neo een beetje ballen. Hij is niet meer bang. Want ze waren aan het vechten, ze waren uit de Matrix en ze moesten even vechten hier. Telefoon gaat, Trinity neemt op, Morpheus neemt op, Neo blijft achter. Ja? Maar de telefoon werd kapot gemaakt, dus Neo moet vechten. Maar nu krijgt Neo ballen. Neo krijgt ballen. En dan zegt Trinity, oh mijn god, wat is hij aan het doen? En Morpheus beantwoordde, hij begint in zichzelf te geloven dat hij een agent is voor verandering. Ja? Dat is wat Morpheus antwoordt. Morpheus, vertel je. Je moet in jezelf geloven dat jij een agent bent voor verandering. Je moet jezelf zien als iemand die de verandering brengt in de wereld op de juiste en positieve manier. Oké? Dat is de boodschap. Ja? En heel veel mensen missen het. In de eerste aflevering heb ik dat gezegd. Het eindigt ook bij het hart. Het komt weer bij het hart. En Neo krijgt ook de kogel in zijn hart. Ja? Hij is neergeschoten in dezelfde kamer waar de film begint. Heel symbolisch. Heel symbolisch. Ja? De Trinity begint. Het is dezelfde plek, dezelfde kamer waar Trinity zeg maar aangevallen werd. Ja? Nu is getal 33 het niveau op de mate van verlichting. Dus als je in de 33 graad vrijmetselaar bent, dat is het niveau van verlichting. Dus iemand die tegenwoordig de vrijmetselaar is troep, ga je nu al vertellen. De meeste mensen begrijpen niet eens waar de mensen mee bezig zijn. De meeste mensen gaan daarvoor netwerken, voor zaken doen, etc. Ja, het is een morele systeem, een hele goede ook trouwens. En wat je krijgt is dat nummer 33 symboliseert het niveau van bewustwording. Ja? En op het moment dat je bewust wordt, gaat ook iets dood. Dus het is ook het niveau van doodgaan trouwens. Het is het niveau van herboren worden, nieuw worden, het nieuwe mens worden. Oké? Op het moment dat nieuw, dat zegt, 3 is ook het nummer van groei. Dus je bent gegroeid, je bent volwassen geworden, want je bent een kind daarvoor. Ja? 33 was ook het jaar van Jezus, de zonnekennis. Dus de zon die we hebben, letterlijk, is consciousness. Is bewustzijn. Ja? Dus ze zetten de 0 in het midden om te benadrukken dat Neo verwekt is nu. Begotten. Ja, het is verwekt. Het is niet meer geboren uit mens. Het is begotten of God. Het is precies het verhaal van Jezus. Ja? Het kind, dat Jezus is niet op de normale manier gemaakt. Hij is verwekt. Gekweekt, kan je zeggen, enigszins, in de buik van Maria. Ja? En hij is nu de zoon van God, of de zon van God. Je representeert de zon zelf op aarde. Want, ik ga je vertellen, de zon is een heel belangrijke symbool in de oudheid. Ik heb nu geen tijd om over te hebben. Gelukkig hebben we heel veel meer tijd. Maar Neo is doodgeschoten en wie komt er weer? Ja hoor, Trinity. Liefde. Liefde is degene die jou weer naar boven brengt. Weer laat
wedergeboren worden. Ja, is het liefde. Is het niveau in de vrijheid ook om dood en wedergeboorte. Ja, het gaat om opstanding. Ja. Dit is representatief dat alleen ware zorg en care uit het hart uiteindelijk de juiste actie kan doen herleven. Dat is wat we doen. Ware zorg, care. Daarom moeten we dat niet dood laten gaan. Niet dood laten gaan. In waarheid wandelen. Met care. En dit is mijn favoriete gedeelte van de film. En dan hiermee eindigen we ook vandaag. Ja? Als hij weer tot leven komt, zegt Neo het belangrijkste en waarschijnlijk het belangrijkste deel van de hele film. Het woord van de verlichte mens, als je echt verlicht wordt. Ja? Dit is het woord van een echte verlichte mens. Een voorproefje voor deel 3. Nee. Krachtigste woord van het universum. Nee. Ik ga het niet accepteren dat je ons mensen doodmaakt. Nee. Ik ga niet accepteren dat je misbruik wordt gemaakt van onze kinderen. Nee. Ik ga niet jou gehoorzamen. Nee. Ik ga niet in mijn lichaam stoppen wat ik niet weet wat het is. Nee. Nee, verdomme. Ja? Dat is het krachtigste woord. Nee. Nee aan de regeringen. Nee aan alle instanties. Nee aan religie. Nee aan geld. We kunnen... Denk na. Onze creativiteit is way beyond. Je gaat zelf voorstel stellen van je eigen potentie. Op het moment dat we volgens de waarheid beginnen te lopen. Nee zeggen tegen deze tirannie. Ja? En als je nee zegt, begin je overal leugens te horen. En dat was gesuggereerd dat niet alleen wanneer nee, als je begint te zeggen, de controles we ooit echt zullen worden herboren en echt weer tot leven komen tot mensensoort. We worden weer herboren tot mensensoort. Het concept, dit is het punt hè. Ik heb dit woord niet om jullie zeg maar voorwaar te krijgen, maar het concept van apotheose. Dat is het. Het betekent niet zoeken of niet erkennen of energie geven aan een systeem. Het is volledig terugtrekken. Je moet je terugtrekken. Er zijn verschillende manieren om je leven, zeg maar, te hervormen. Je hoeft niet... Sommige mensen gaan naar de bergen toe. Ze gaan zichzelf helemaal afzonderen van de wereld. Dat moet je niet doen. Want ik heb gezien, afzonderen van de wereld, politie, militairen, die komen daar ook hoor. En ze gewoon weer lastigvallen. Met hun tanks, met hun geweer. Omdat ze gewoon immorele mensen zijn. Ja? Dus deze wereld waarin we leven, in die stad waar je leeft, wees een kracht van verandering. Daar gaat het om. Oké? Daar gaat het om. En wat heeft hij nu gedaan? Boom! Zich projecteert in Agent Smith. Waar? In zijn lichaam. En helemaal laat Agent Smith helemaal exploderen. En er komt een groene licht vanuit. Groen is de kleur van, niet rood hè. Groen is de kleur van liefde. Rood is de kleur van seks. Dus dames, als jij een roos krijgt, ja, die rode roos krijgt, die kerel die wil gewoon naar bed gaan. Zo werkt het. Ja, de echte liefde is een groene kleur. Oké? Zorg en liefde. Dat is de enige manier waarop je mensen hun gedachten kan veranderen. Uit liefde. Ja? Liefde is ook soms een beetje streng. Soms ben ik een beetje boos, streng. En dat is deel van bewustzijn. Want je moet boos worden wat ze aan het doen zijn. Mijn kinderen aan het vermoorden mensen. Letterlijk. Bloed. Ja? Dus het zijn dingen die als je niet boos kan worden op dit soort onrechtvaardige dingen, dan ben je gebroken. Je liefde is weg. Dit is echte liefde. Niet alleen maar ik en de recht maar stikken. Weer een gezegde uit Nederland. Ik ben de enige, ik ben de centrum van mijn eigen universum. Dat is een New Age gedachte. Satanisch, salafsistisch. Vergeet die troep. Ja? En begint een oermenselijk te worden. Iemand die zijn rechter hersenhelft en de linker hersenhelft bij elkaar brengt tot één. En je wordt een machtig persoon. Slim ook nog eens een keertje. En aan het einde van de film eindigt met de zin systeemfout. Het bestuurssysteem komt naar beneden. Zo zegt system failure.
En dan Neo zegt, en hij praat tegen de agenten. Ja? Ik weet dat je bang bent. Want die agenten zijn niet bang voor mensen zoals wij. Oké? Die agenten. Hij zegt, ik weet dat je bang bent. Je bent bang voor ons. Je bent bang voor verandering. Ik ga al deze mensen laten zien wat jij niet wilt dat ze zien. Ik ga ze laten zien een wereld zonder controle, zonder jou. Een wereld zonder grenzen. Want zelfs de grenzen die je ziet op de atlas, is hier. Bestaat niet. Mensen, dankjewel voor je tijd hoor. Ja? Niet vergeten aan onze realiteitscheck. Behoud uw recht om te denken. Want zelf verkeerd denken is beter dan helemaal niet denken. Fabels moeten worden onderwezen als fabels, mythen als mythen en wonderen als poëtische fantasieën. Bijgeloof als waarheden onderwijzen is een verschrikkelijke ding. Het kindergemoed, dus mensen die kinderlijk zijn, aanvaardt en gelooft ze. En alleen door grote pijn en misschien tragedie kan hij er na jaren van verlost zijn. In feite, men zal net zo snel vechten voor een bijgeloof als voor een levende waarheid. En dat is waar. Hypatia, mijn zuster die vermoord werd door idioten van de katholieke kerk. Wat ben ik haar dankbaar dat ik vandaag deze kennis mag delen met jullie. Mensen, dankjewel. Farida, graag gedaan hoor. Dankjewel. En ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. We gaan hiermee eindigen. En dankjewel dat jullie heel veel geduld hebben getoond. En dankjewel ook voor de vragen, want dat was ook helemaal voor bedoeld. En ik zie jullie volgende week met Maria West. Volgende week mensen. Dankjewel hè. Doei.